12 aanklachten heeft tegen Tyson Kwant. We hadden het er gisteren al over in het nieuws van Extra Journaal. De proforma zitting tegen Surendi Tyson Kwant was gisteren in Nederland. Hij zit vast in de extra beveiligde inrichting in Vught. En het Openbaar Ministerie heeft laten weten dat ze 12 aanklachten, 12 ernstige strafbare feiten op een rij hebben gezet tegen Kwant. Zoals het medeplegen van verschillende moorden, het medeplegen van een poging tot moord, het uitlokken, betalen en opdracht geven tot moorden. En daarnaast wordt hij ervan beschuldigd gebruik te hebben gemaakt van cryptotelefoons en op grote schaal drugs te hebben gehandeld. En het Openbaar Ministerie die vindt dan ook dat hij vast moet blijven. Er is door de advocaat van Kwant een verzoek tot voorlopige vrijlating, schorsing van de voorlopige hechtenis ingediend, maar het OM is het daar niet mee eens. En volgens het Openbaar Ministerie is Kwant duidelijk de leider geweest van de No Limit Soldiers bende. En het OM heeft tijdens de proforma zitting ook aandacht gegeven aan de hiërarchie en de rol van de verschillende personen binnen de organisatie. En daarom willen ze dat hij vast blijft zitten en dat bij de inhoudelijke behandeling er daadwerkelijk meer ingezoomd zal worden op de rol van Kwant bij al deze ernstige strafbare feiten die het OM heeft voorgelegd.